vraag is het volgende, secretaris. Minister-president Wever zei gisteren dat u foute informatie heeft gegeven gedurende het debat vorige week in de Tweede Kamer. Zij beweert dat zij zeker 10 voorstellen heeft gestuurd, maar niet 1 zoals u zegt. U had toen nog tegen mij laatst dat er nog niks ontvangen was voor 1 september. Heeft u inderdaad meerdere voorstellen ontvangen, behalve de ene die u gekregen heeft vorige week, voor 1 september? Nee, ik heb inderdaad 1 voorstel gekregen en dat heb ik gekregen inderdaad op de laatste dag voor 1 september. Ja, dat. Dus, en ik hoop vooral dat wat ik heel belangrijk vind is dat ik zie als het goed is in New York ook minister-president Wever Kroes en ik hoop met haar ook te kunnen spreken. Want ik denk dat het goed is dat we vooral met elkaar spreken en niet te veel via de media, hoewel ik zeer veel waardering voor u heb natuurlijk, met elkaar van gedachten wisselen. Uiteindelijk gaat het natuurlijk om dat we goede afspraken maken over die herfinanciering van de coronaleningen. En het liefst op een manier die ook goed is, zo goed mogelijk is voor de inwoners van Aruba. Dus ik hoop dat we met elkaar daar nog over in gesprek kunnen gaan. Maar we zijn er nog niet. Dat is in ieder geval duidelijk. Ja. Dus ze heeft er maar eentje gekregen en niet 10 zoals zij zegt. Volgens mij heb ik geen 10 voorstellen gekregen. Nee, ik heb er 1 gekregen. Misschien zijn er ambtelijk dingen met elkaar gewisseld, maar ik heb inderdaad geen andere voorstellen gekregen dan het uiteindelijke voorstel wat ik een dag voor 1 september kreeg, inderdaad. Ja. Bedankt. Ja.